Aan de telefoon Roeland Kimman van de Nederlandse Vereniging van Makelaars. Banken worden steeds strenger met het verstrekken van hypotheken. Merkt u dat ook? Ja, goedemorgen. Onze aangestoten leden die merken dat inderdaad banken wat strenger worden met het verstrekken van hypotheken. Vooral in het topsegment en bijvoorbeeld hypotheken voor tweede huizen is wat lastiger te krijgen. Je merkt gewoon dat de banken de puntjes op de i zetten, zich steeds meer houden aan de 4,5 keer het inkomen qua verstrekking van de hypotheken. Dus er worden wat meer hypotheekaanvragen, merken wij van onze leden, afgewezen. U zegt het gaat om die grens van 4,5 keer het inkomen. Maar u zegt dat merken we alleen in het topsegment, tweede huizen en zo. Maar als dat zo is wat u zegt, dan merk je dat toch ook gewoon in de normale woningmarkt, zou ik maar zeggen? Dat merk je ook in de normale woningmarkt. Maar zeg maar in dat segment zijn de banken nog zeg maar extra kritisch. Ja, als banken zo voorzichtig blijven, zit de markt straks op slot. Nou kijk, de markt zit al jaren eigenlijk min of meer op slot, omdat zeg maar, de doorstroming die gaat niet goed. Dus de mensen verhuizen relatief te weinig. We hebben laatst een onderzoek gepresenteerd dat zeg maar 10 jaar geleden de mensen 1 keer in de 17 jaar verhuisden. Mensen met een koopwoning dan wel te verstaan. En dat is nu opgelopen naar 1 keer in de 20 jaar. Als wij kijken naar onze kwartaalcijfers die wij volgende week gaan publiceren, maar daar kan ik u al wel vast een voorproefje over geven, is dat vooral zeg maar, twee onder een kap wonen en vrijstaande woningen het gewoon zwaarder hebben op dit moment in de verkoop. En dat heeft natuurlijk allemaal te maken met de betaalbaarheid. Ja, slaan banken niet een beetje door? Dit kan erg slecht zijn voor de ontwikkeling van de huizenmarkt in Nederland. Doorstaan. Kijk, als ze inderdaad minder geld hebben, is het natuurlijk altijd lastig. Anderzijds moeten we ook heel reëel blijven dat de langlopende hypotheekrente nog steeds vrij stabiel is. En dat is voor een consument verder niet negatief. Dus wat dat betreft zou hij gewoon zijn hypotheek kunnen krijgen. Ja, maar dit is slecht nieuws voor de hypotheekmarkt, hè? Voor de huizenmarkt. Ja, kijk, de huizenmarkt valt helemaal samen met hypotheekrente, betaalbaarheid van de woningen enzovoort. En als het steeds moeilijker wordt een hypotheek te krijgen, ja, dan krijg je natuurlijk een correctie op de huizenmarkt. Maar ik kan wel zeggen dat de prijzen van huizen, die blijven nog gewoon goed gehandhaafd. De NVM heeft een voorspelling gedaan begin dit jaar tot onze huizen. Of de huizen die verkocht worden ongeveer met 2% duurder zouden zijn dan 2007. Ja. Nou, en aan die voorspelling houden we ons nog steeds vast. Maar als het inderdaad zo is dat mensen steeds moeilijker een hypotheek krijgen, ja, dan wordt het natuurlijk lastig. Goed, ik dank u wel. Graag gedaan.